Nothing da. However, son furach an an Steòrnabhaigh. Well, mis fashiv Steòrnabhaigh an an brechten, fimishiv kistjen rikkert. Nische, maar a chaie wenige roie. Haschen je kistjen jenu ha frikkerig do gach offisch in het alaking. Jesha? Okay. Je signal a chlechget door son tijnjehorste grijver ille werd al ik al schachat aan een passing place. Had ook garret parcel big first class gehoogd. Jane ha koskert son parcel naar sin akja post office. Sinne furach an a HS2, gaan is in de first class. Jay en Gorman cool Charlotte. Oh, maar in 5. Ja, zijn rikkert kert, Piet en Diesel, nou Rudigen tradition country maar jemes toch. Jay gevatte ze verge drijven gitter lochne matte aan een neueste toer is lochbeustel aan een neueste jazz. Hoe heet je? Oh, Ker. Jay frikkert kert, ganil ism. Gromedier van een neus. Roik Runrig, The Last Dance on the Streetlight. Kerst. Peep now Melodian. Melodian? Kerst. Fish and chips. No macaroni cheese at a ferry. Full breakfast. Oh, ze me ook te vers. Kan zo. Busy. Maar hey. Zo goed, chielijk, wikker van vaart en hoofd van het dier. Next.